Vandaag zijn we op de ABC Sportdag in Axel. Het is hier al lekker druk, sportief en ook superleuk. Overal zijn die kinderen hier aan het sporten. Ik ga zelf eens rondlopen, vragen stellen en eens kijken welke sporten dan er zoal zijn. Ik heb Joyce van Driel bij me. Joyce, jij bent directrice, begrijp ik, van deze school? Ja, dat klopt, van de Warande. Ja. Nou, jullie bedachten zo van, we gaan eens een sportdag organiseren. Een heel leuk idee. Nou, er zijn 2 dagen, heb ik begrepen. De kinderen die gaan kennis maken met heel veel sporten. Welke bijvoorbeeld? Nou, met heel veel sporten, maar misschien is het belangrijk om te vertellen dat het van heel Axel is. Dus alle basisscholen in Axel, niet alleen mijn school, maar ook de Prinses Marijke school, de Antoniusschool en de Sterrenpracht. Dus alle 4 de scholen organiseren deze sportdag. Gisteren hebben we het gedaan voor groepen 4 en 5. Er waren bijna 180 kinderen. En vandaag doen we het voor de groepen 6, 7 en 8. Dat zijn er over de 250. Vandaar dat we het ook op 2 locaties doen. En over die 2 locaties zijn heel veel sportactiviteiten en spelactiviteiteiten neergezet. Waar we heel veel hulp van vrijwilligers bij hebben. Vooral ook voor bewegen, dat ze lekker bezig zijn. Ja, nou heb je dit gisteren ook al kunnen proeven zelf. En nou zelf ook een sport, hij zegt van wow, of sport je zelf ook? Ik sport wel, maar nou, als ik heel eerlijk ben, vind ik heel veel sporten heel erg leuk. Maar er zijn echt wel sporten tussen. Nou, ik heb een stukje acrogym in de gymzaal staan. Dat is toch wel heel kunstig. Het circus op een draad lopen, ik zie het mij niet doen, maar lijkt me wel heel spannend. Nou, wij gaan verder kijken zo. Hey, bedankt. Veel plezier. Music Bay Preview. Ik heb Senne bij me. Senne is een echte voetballer. En jij bent hier de coach, begrijp ik, vandaag? Ik ben hier namens FC Axel als vrijwilliger om de kinderen te leren en uitleggen wat voetbal is. En ze leuke spelletjes met ze te doen. Nou, dat kun je best nog doen. Hoe lang voetbal je zelf al? Ik voetbal nu al 10, 11 jaar ongeveer. En doe je verder nog een andere sport? Nee, ik doe alleen voetbal. Nou, succes vandaag hè, om de andere kinderen te begeleiden. Dank u wel. Music Bay Preview. Patrick is van de plaatselijke visclub uit Axel. Alles. Geduld overwint alles. Axel, dat is de plaatselijke hengelvereniging. Bestaat dit jaar 85 jaar. Dus dat is al een tijdje, ja. Tijd voor een feestje. Hey, wat maken jullie sport zo leutig voor de kinderen vandaag? En altijd natuurlijk. Wel, uiteindelijk merken we de laatste jaren dat er toch weer een verhoogde interesse is van de jeugd om te gaan vissen. Nou, ik zou zeggen, succes vandaag en hopelijk krijg je er heel veel leden bij, hè? Dus je ziet, het leeft wel. En het is aan ons om ze enthousiast te houden natuurlijk, hè. Oké, bedankt. Dankjewel. Gaat je dag nog? Music Bay Preview. Ik heb Daan bij me. Daan die is momenteel bij de visclub. Weet je welke vis dat je in je handen hebt? Een karper. Ah, goed zo, goed zo. Doe je zelf ook aan sport, Daan? Ja, judo. Al lang? Ja, al een paar jaar. Succes, hè? Ja. Jessen is ook bij het vissen hier. Vind je het leuk? Ja? Hoeveel jaar ben jij? 9. En doe je zelf sporten? Want ik zie dat je een voetbalshirt aan hebt. Ja, hockey. Oké. Maar je bent dan wel een voetbalfanaat. Ja. Wat vond je het leukste tot nu toe vandaag? Het vissen. Het vissen vind je leuk. Nou, dan hebben ze er misschien nog een lid bij. Ja. Veel plezier, hè? Dankjewel. Music Bay Preview.
Tess, jij bent van Scalda. Goes, Middelburg, waar zit er? Terneuzen. Dus lekker dichtbij. We zijn met alle kinderen van het eerste jaar zijn we hier zo. En we mogen dan per groepje, dus met z'n tweeën, mogen we dan de kinderen begeleiden. Dus dat is heel erg leuk. Met hoeveel zijn jullie van Scalda om hier te helpen? Ongeveer zijn het 16 per klas, zijn 2 klassen. Dus ongeveer iets van 30 of zo zijn we nu met z'n allen. Het is best wel een leuk aantal ook. En wat vind je van deze dag dan, dat dat zo georganiseerd wordt? Kinderen aan het sporten? Ja, vind ik heel goed. Gewoon dat lekker iedereen aan het bewegen is. En omdat, het is superleuk dat het georganiseerd wordt. En dat we straks ook naar de sportvelden gaan, bij het Antonius, zo daar zo. Welke sport doe je zelf? Ik doe zelf geen sport. Oeps. Ik heb wel vroeger op ballet gezeten. Dus dat deed ik dan weer wel. Dus dat vond ik ook wel leuk om te doen. Nou, wie weet vind je vandaag een sport leuk en kun je ergens bij aansluiten, hè? Ja, misschien wel. Music Bay Preview. Ik heb de heer Tra bij me van Motocross RES Axel. Waar staat dat voor? Recreatie-exploitatie Smit-Schorre. Nou, jullie promoten vandaag de motorclub, of de crossclub bedoel ik. Wat kunnen de jongens hier en meisjes hier leren? Wij zijn dus een stichting en wij verzorgen de motocross op RS Axel in samenwerking met Jeugd MX Zeeuws-Vlaanderen. Patrick Pieses van Jeugd MX Zeeuws-Vlaanderen. Mag ik vragen wat jullie bijdrage hier vandaag is? Ja, wij zijn vandaag hier om de motorsport te promoten. Wij als Jeugd MX willen het stimuleren voor de kinderen om te crossen. En we begeleiden de kinderen daar ook in. Wat hoop je dat de leerlingen vandaag van jullie zo meekrijgen? Wij hopen dat ze iets meekrijgen, dat ze het leuk vinden. En het zou voor ons al heel mooi zijn als er gewoon al nieuwe jeugd naar ons toe komt. Al eerst eens kijken wat het allemaal inhoudt. En dan hopen dat daar crossers die terugkomen, die willen bij de club komen. Ja. En hoe gaan jullie nou met kinderen om die dan nog niet zo bedreven zijn in die sport of niet zo sportief zijn? Nou, in principe geven wij de lessen. Hè. Dus als beginkind kom je bij ons terecht. En wij hebben ervaren trainers, KNNV-gecertificeerde trainers ook, die eigenlijk de kinderen stap voor stap meenemen. En we beginnen met de techniek, zodat ze de basis goed hebben. En dan nemen we zo eigenlijk mee, zodat ze steeds beter worden en ook meer plezier erin krijgen. Ja, want als ze nou beginnen, mogen ze dan een motor gebruiken of moeten ze er zelf in hebben? Nee, we kunnen heel veel gebruiken, maar de motor moet wel zelf aangeschaft worden door iemand. En dan iedereen heeft zijn eigen motor. Okay. Dat wel. Wat vinden de kinderen ervan vandaag? Nou, de kinderen vandaag zijn allemaal redelijk enthousiast. En ze vinden het natuurlijk prachtig mooi dat we hier met 2 crossmotoren staan. En in die zin denk ik dat hun dag niet meer stuk kan. Ik hoop veel nieuwe leerlingen erbij krijgen bij de club. Dankjewel. Music Bay Preview. Hieke Hamelink, vrijwilliger. Wat trekt jou aan om dit mede te organiseren? Ik zat half jaar geleden met een andere moeder op de tribune bij de volleybalwedstrijden. En toen zeiden we, goh, hoe leuk is het om die kinderen meer te laten sporten. En toen zei ik, ik wil ze ook meer muziek laten maken. Dus toen zijn we op gesprek gegaan met de directeuren van de scholen. Voor hoe kunnen we kinderen nu meer laten bewegen? Hoe kunnen sportverenigingen daarbij deelname te vragen om ook meer nieuwe leden te kunnen werven? Dus zo is het eigenlijk ontstaan. Dus samen met de andere moeder zit ik nu in een organisatie met de directeuren van de scholen. Ja, want er zijn ook sporten bij inderdaad. Niet alleen fysiek, maar ook mentaal. Ja. Ik zag archery arts. Ja, dat is boogschieten. Dus, nog nooit van horen. Ja. En material arts? Ja, dat is een vechtsport. Boksen zitten 3 onderdelen in. Dat zie je straks wel op de andere locatie. Ja. Hoop je dat de leerlingen zo meekrijgen vandaag?
wat ze meekrijgen is dat ze denken, hé, dat is ook wel leuk. En hopen dat de ouders daar ook enthousiast van worden. En denken, ja, dat zie ik wel zitten. Dus Dank je wel en ik denk dat het een hele succesvolle dag is. ja, heel succesvol. Zeker, dank je wel. Music Bay Preview. Ilona van Jeugdcircus Reinhardi uit Hulst. Jullie zijn hier ook aanwezig. Klopt. Ja, wij zijn inderdaad ook uitgenodigd om vandaag een leuke workshop te geven aan de kinderen. Ja. En dat lukt wel een beetje, denk ik. Nou, dat gaat hartstikke goed. De kinderen zijn heel enthousiast en we hebben een mooie ruimte ter beschikking gekregen. Dus dat gaat hartstikke goed. Welke kunsten kunnen ze zo laten zien vandaag? Vandaag hebben we wat kleinere dingen bij, maar ze kunnen koordlopen, wieltje draaien, bordje draaien, ballopen, rolletje, plankje en ook jong leren. Ja. En vanaf welke leeftijd zijn ze bij Circus welkom? Vanaf 6 jaar zijn ze van harte welkom. Ja. En wat trainen jullie dan of wat oefenen jullie? Wij hebben een oefenruimte in Hulst. In de praktijkschool hebben wij een gymzaal en een materialenruimte. Dus daar zijn we wekelijks te vinden. Wij gaan even kijken wat al de kunsten zijn zo. Dankjewel. Graag gedaan. Dankjewel. Music Bay Preview. Janaika, dat was een mooie sprong. Ja? Doe je zelf aan turnen? Nee, niet meer. Wat vind je zelf leuk van sport? Scouting en voetbal. En wat vond je vandaag het leukste om te doen? We hebben nog niet alles gehad, maar ik denk dan wel turnen. Ja. We hebben een mooie sprong van jou gezien. We gaan hier nog even verder kijken wat jullie nog allemaal kunnen. Ja. Stefan Schouten, directeur van 2 scholen, 2 basisscholen begrijp ik. Klopt, van de Marijkenschool en de Antoniusschool in Axel. Ja, klopt. Nou, ik vind dat jullie een heel leuk initiatief vandaag hebben. Wat bracht jullie zo op het idee om dit te doen? Ja, nou, dank u wel. Ons idee was dat we eigenlijk de samenwerking tussen de scholen een soort van extra impuls wilden geven. We wilden de kinderen laten kennismaken met wat is er eigenlijk allemaal te doen in Axel. We wilden de verenigingen de mogelijkheid geven om nieuwe leden te werven. Maar ook de studenten van het Scalda een hele leuke aftrap geven van de start van hun opleiding. Zodat ze eens kunnen zien hoe het is om te werken met kinderen. Waarom vinden jullie het belangrijk om kinderen met zoveel sporten te kennis te laten maken? Nou, we vinden het belangrijk dat we de kinderen laten kennismaken met veel verschillende dingen. Niet alleen de sporten, maar ook de culturele dingen. Dus muziek, maar ook schaken en dansen. Gisteren hadden we ook ballet. Omdat ja, de kinderen hebben tegenwoordig een heel druk leven. Papa's en mama's ook. Hè. Ik ben zelf ook een ouder. Dus heel erg druk. En wanneer kom je nog eens in aanraking met de wat minder bekende dingen? Buitenom de gewone schooltijden. Dus wij dachten, we moeten dat naar de scholen toe halen. En dat is eigenlijk voor iedereen winst op die manier. De sportclubs, hoe reageren die erop? Ja, de sportclubs die zijn super positief. Het is natuurlijk best wel pittig, hè? 2 dagen lang 7 workshops verzorgen. Wij vinden dat natuurlijk, ja, dat is ons werk, dus we doen dat de hele dag. En dat vraagt om een bepaalde conditie, maar ja, zoals je ziet, het is de hele dag blije gezichten. De EHBO is er ook bij en gelukkig hoeven die niet heel veel te doen. En ja, wat ik ook echt wel heel erg belangrijk vind, het Scalda. Zonder de studenten, over 2 dagen zijn er 80 studenten komen helpen. Ja, zonder hun had het eigenlijk ook niet gelukt. Vindt u dat het een jaarlijks terugkerend evenement moet worden? Ja, dit moet ieder jaar terugkomen, 100%. Ja. Gaan we het volgend jaar weer zien, hè? Dankjewel. Ga ik regelen, dankjewel hoor. Music Bay Preview.
sportclub zijn jullie? Wij zijn van LWPT, dat is een personal trainingbedrijf in Axel. En wij zijn vandaag bootcamp aan het geven aan de jeugd. En we laten ze eigenlijk zien hoe het ook kan. Ja. En jullie hebben een locatie in Axel, of hoe moet ik het zien? Klopt, ja. Wij zijn gevestigd in de Noordpolderstraat, hier in Axel. Daar geven we voornamelijk personal trainingen, duo-trainingen en groepslessen. En we zijn ook alsmaar meer aan het inspelen op de jeugd. Omdat we ook daarin zien dat ze steeds meer interesse hebben in dit soort trainingen. Bootcamp, ik zie dat ze dat ook heel vaak buiten doen, hè? Ja, zeker, ja. We proberen ook voornamelijk wel de natuur erbij te betrekken. Het is ook wel leuk voor de kinderen zelf. Ze zitten tegenwoordig veel thuis, ook zeker vanuit school natuurlijk. En ze bewegen alsmaar minder. Dat zien we ook veel al op elektrische fietsen, overgewicht. Dat zijn wel de bekende problemen natuurlijk. En ik denk dat de combi ideaal is. En we zien ook vandaag weer dat het eigenlijk hartstikke tof is voor ze. Welke leeftijd zijn ze bij jullie welkom? Ongeveer vanaf 9 jaar tot de jaren 14, 15. Dat is de doelgroep waar we nu wel wat meer op willen inwerken. Ja. Hoop je de leerlingen zo mee te geven, zo vandaag? Een leuke sportdag en ook daarna nog? Zeker, ja. Dat het ook gewoon hartstikke leuk kan zijn, dat het tof is. Je ziet hier ook, ze zijn met touwen bezig, met ballen gooien. En het is niet alleen maar op een loopbandje staan en op die manier kunnen trainen. Ja, zo moet ik het zien. Dankjewel, Lennet. Dankjewel. Wat een leuke dag, vol sport en plezier. De kinderen hebben nieuwe sporten kunnen beleven en ontdekken. We hebben veel lachende gezichten gezien, vol energie en sportiviteit. Bedankt voor het kijken.